Oké, het is maar een heel iets beetje. Dit gaat goed. Oh, net helemaal. Oké. Ik vind het een heel goed vallen. Ik vind het een hele goede vallen. Maar hij drinkt net. Dus ik ga de VS bellen. En de VS die komt eraan. Want ik vertrouw het net helemaal. Nou, zou die wekker worden? Nou, kom op, jong. Bouke. Bouke houdt de fles warm. Oh. En de veearts komt zo. En dan hoop ik toch echt dat ze iets drinken.
Nou zie ik net dat glensje. Ja, ruim boven de 30. Dat is super. Oké. Dat is mooi. En nu nog biest in het veulen. Ja, dan gaan we hem even vangen. Ja, Heb je het wel eens gezien of niet? nee. In principe, je vindt het niet zo erg leuk, maar ik ga met een slangetje in zijn neus tot in zijn maag. En dan gieten we het Ja. erin. En is dit genoeg? Ja, ik want, moet een halve liter. Is het een halve Ja, liter? niet helemaal, want ze werd net echt super druk. We kunnen nog even kijken of we Dus nog ik- ietsje erbij kunnen. Ja. Ja, dat is je kind, hè? Ja, dat deed ze dus net. En dan was ik alleen, zeg maar. Ja. Het is ook geen echte dummy, daar is wel wat te helder voor. Ja, dus ik vind het wel... Maar hij doet wel een beetje door, ja. Ja. Oh, braaf. Zo. Ja. Ontblikken. Ja. En ook vooral in de hoeken. Ben jij straks in staat om te gieten voor ons? Ja. Not good. Kom, hier is het. Kom maar. Smaakt net wat malt als je het doet.
Probeer je nou de merrie nou te bootsen. Zodat hij dat gaat doen. Maar dan met die daarin. Dan moet je gaan drinken. Hé. En dan gaat hij weg. Nou, zo moet ik het proberen.
Ik ben ongeveer al een jaar uur bezig, 3 kwartier. En ze bleef maar naar deze hoeken gaan. Oké. Een ster drinken, hé. Doe maar. Oh, en Coralle is echt hartstikke lief. Maar ze snapt het gewoon net. Doe nou beestje. Ga wat drinken. Hé. Ga wat drinken. En dan rent hij weer verder. En dan gaat hij weer naar de hoek. Nee. Eerst even bijkomen. En dan proberen we zo meteen weer.